Maar nu ik hier zo zit en denk of voel of kijk of luister of zit of de chaos of het donker eerst kwam. En nog steeds weet ik niet wat ik vind van haar woorden. En nog steeds weet ik niet wat ik vind van haar. Ik kijk de mensen die naar mij kijken niet aan. En denk dat dat wel kan. Soms verlies ik het hoofd. En vroeger dacht ik dat spreken over zo'n dingen toch helemaal niet nuttig was. Wat in la vie, c'est quoi l'amour? Je ne sais, mais c'est comme j'ai toujours voulu. It's as I have. Veel wisten zij ook niet, maar dat ze zouden rennen, steeds hoger. Dat bleek dan zo ook steeds te zijn, maar veel wisten zij ook niet, maar dat zij hielden van crescendo. Thank you.
myself, and it was so brilliant what you did. And I was really surprised because I said, look, I really don't know what I'm doing there, and why do you say this now? So he told me, it's so visible that you cannot play, but you just do it. And it didn't feel like an insult at all. I was so happy with his reaction. So now I just grabbed the opportunity and showed him. The courage to walk bare feet, and even though it may sound so silly, even though it may sound so naive, even though it may sound so incredibly foolish, let me walk on my bare feet. Et bon, et plein d'or.